We staan hier vandaag op het Rokin, waar achter mij 71 vlaggen wapperen van de landen waar homoseksualiteit op dit moment nog strafbaar is. Daar horen we straks meer over van het Zero Flags Project. Welkom op de officiële opening van Pride Amsterdam 2021. We staan hier op het Rokin, waar we omringd worden door vlaggen. Aan de ene kant daar de vlaggen die Pride Amsterdam, de liefde, de vrijheid en de tolerantie vieren. Maar ook de vlaggen van het Zero Flags Project. 71 vlaggen van landen waar homoseksualiteit strafbaar is. En eigenlijk vatten die twee soorten vlaggen alles samen. Ja, we hebben heel veel bereikt de afgelopen 25 jaar, maar die strijd is nooit voorbij. Niet alleen in het buitenland, ook niet in Nederland en ook niet in en om Amsterdam, wat deze week maar weer eens pijnlijk bleek in Amsterdam. A couple of weeks ago, I was in Georgia, and I was hoping to join the Georgian rainbow community in a pride walk in their city, Tbilisi. Maybe you've seen on television what happened. There was a lot of violence. Dozens of people were hit, people went to the hospital, and there was even a cameraman that died. And it's a big honor that we have Georgië and Tommaso Busvila with us today. Afghanistan, death penalty. Antigua and Barbados, 15 years. Grenada, 10 years. Iran, death penalty. Kuwait, 7 years. Malaysia, 20 years. Just a few examples of these 71 countries that criminalize homosexuality, where people cannot be who they are and cannot love who they want to love. Kun je kort vertellen wat het Zero Flags Project precies inhoudt? Het Zero Flags Project is een project waarmee we de landen die homoseksualiteit strafbaar maken, zichtbaar maken. En dat doen we door de vlaggen van al die landen mee te nemen, bijvoorbeeld in de Pride Walk, of zoals hier op te hangen langs het Rokin, met erbij bordjes wat de straf precies is die een bepaald land toekent. En dat varieert van een jaar tot zelfs de doodstraf. En met dit project hopen we uiteindelijk dat we helemaal geen vlaggen meer hebben, dat we onszelf op kunnen heffen. Of dat nog gaat lukken in mijn levenstijd, dat durf ik te betwijfelen. Maar we hebben goede hoop, want we willen volgend jaar naar Londen. Daar vergadert dan de regeringsleiders van de Commonwealth. En we hopen eigenlijk dat we daar kunnen bewerkstelligen dat voor de Commonwealth wordt besloten dat homoseksualiteit niet meer strafbaar is. En dan verdwijnen er gelijk een stuk of 30 van die vlaggen. En onze bijdrage daarin zal zijn om zichtbaar te zijn met onze vlaggen op Trafalgar Square. Het is een speciale editie van Pride, omdat ook dit jaar weer alles anders is. Inderdaad, corona, de second edition, zonder straatfeesten en bootparade, helaas. Maar het is natuurlijk vooral de 25e Pride. Altijd zullen wij zij aan zij staan met mensen die waar ook ter wereld worden bedreigd en onderdrukt op basis van hun geaardheid of van hun seksuele voorkeur. Afgelopen maandag werd een 14-jarige Frederik in Amsterdam door een jongen van haar eigen leeftijd toegesnauwd. Ben je een jongen of ben je een meisje? Ze zei, dat maakt toch helemaal niet uit. Ik ben wie ik ben en jij mag zijn wie jij wil zijn. Dit geweldige antwoord was niet wat de jongen wilde horen. Hij sloeg haar in elkaar. Het maakt me ongelooflijk kwaad en het maakt me ontzettend verdrietig. Ook omdat het past in een patroon. Uit onderzoek van eerder dit jaar blijkt dat Nederland 10% van de ondervraagden die zich identificeren als lesbisch, homoseksueel of biseksueel, kort geleden nog fysiek is aangevallen. Onder transgender personen ligt dit percentage zelfs op 20%. En dat zijn schokkende cijfers voor een land dat zichzelf graag ziet als open, als ruimdenkend, tolerant. Als je het allemaal zo op een rijtje zet en je bent in een wat sombere bui, dan lijkt het alsof we in de afgelopen 25 jaar maar heel weinig zijn opgeschoten.
Maar dat is natuurlijk niet zo. Als je ziet waar we vandaan komen, dan hebben we juist heel erg veel bereikt. Steeds meer mensen durven de stap te zetten om te zijn wie zij willen zijn. Ik ben wie ik ben en jij mag zijn wie jij wil zijn. Pride 2021 is geopend, lieve mensen. Geniet ervan. We zijn hier vandaag bij de opening van de Pride. Is het extra belangrijk om tijdens de Pride aandacht te vragen voor dit project? Pride heeft een hele duidelijke boodschap. En dat is, we moeten niet vergeten dat de vrijheid die we hier hebben niet een vrijheid is die vanzelfsprekend is in heel veel landen. En daar is eigenlijk ook de samenwerking met Pride Amsterdam uit voortgekomen. En daar zijn we ook heel erg blij mee. Want dankzij Pride kunnen we natuurlijk die zichtbaarheid weer bewerkstelligen. We lopen bijvoorbeeld ook volgende week mee in de Pride Walk. Nu was Nederland natuurlijk ooit heel erg vooroplopend als het gaat om LHBT+-rechten, met name met het openstellen van het huwelijk. Denk je dat Nederland dan een extra voorbeeldrol moet spelen op dit gebied? Ja, ik vind dat Nederland altijd nog een voorbeeldrol speelt. Wij doen heel veel op internationaal vlak. Bijna alle ambassades hebben contact met lokale Pride-organisatoren. Helpen ze financieel, organisatorisch, met cursussen, noem maar op. Dus ik denk dat we daar nog steeds best een vooruitstrevende rol in hebben. Maar wat vooral van belang is dat we elke keer als er contacten zijn vanuit onze regering met andere landen, met een van de 71 landen die hier hangen, dat we elke keer toch weer blijven hameren op het feit dat er ook een mensenrechten-issue is wat aan de orde gesteld moet worden. 3 years ago, I married an Iranian man who was living in the Netherlands. So I came to live here. In the past, I had a relationship with the girl. When my husband found out, he started to punish me. He hit me, he abused me, and he beat me up. One day, he even threatened to kill me. That is when I had to flee the house. I knew no one to go to, so I had to live the life of a homeless person. I slept at the lake of the hills, and I had to look for food. And why? Because I was in love with the girl. But the Iranian government had told my husband that being part of the LGBTQ family is a sin. You can be punished for by law. You can even officially killed by the government. And I really hope that one day we will all live in the freedom. Thank you everybody and happy Pride. This organization, Parliamentarians for Global Action, is also focusing on the zero flags idea. We need to get rid of all these laws in 71 countries that criminalize homosexuality. As a advocacy director for Human Rights Watch, which I've been for 11 years, I've seen all over the world what it means if you live in a country where homosexual conduct is criminalized. Now, when I talk to governments or members of parliament in those countries, many of them say, well, we don't really enforce the law. It's in the books, but we don't really throw people in jail or in prison. But they ignore the fact that LGBTI plus people will be considered a second-class citizen in those countries, and they are a target for corrupt police officers or for other people in terms of extortion, in terms of blackmail. Hoe staat het met de LHBT+-rechten wereldwijd op dit moment en waar lig je het meeste wakker van? Er zijn 193 landen in de wereld en meer dan 1/3 van die landen die maken het nog steeds strafbaar als je homo, lesbisch, biseksueel, transgender bent. En in sommige van die landen eindig je ook echt in de gevangenis. Dus dat is echt iets waar we van af moeten. Het is onacceptabel. Maar dat wil niet zeggen dat die andere landen waar het niet strafbaar is, dat het daar allemaal leuk en aardig is. Een land als Rusland bijvoorbeeld mag je in het openbaar niet praten op een positieve manier over homoseksualiteit. Dus dit interview is illegaal in Rusland. En Rusland heeft heel veel invloed op andere landen. En we zien dus dat een land als Hongarije bijvoorbeeld die wet min of meer heeft overgenomen. En dat is een EU-lid.
En ja, dat kunnen we gewoon niet accepteren. Dus daar lig ik wel wakker van. Waar moeten we beginnen om dat aan te pakken en te veranderen? Ik denk dat mensen vaak denken, ja, de wereld is groot en het is allemaal ingewikkeld. Maar waar je echt mee kan beginnen is als je iets ziet van discriminatie, om dan op te staan en te zeggen, nee, dit deugt niet, dit kan niet, dit mag niet. Het begint gewoon met nee zeggen tegen discriminatie. En dat is nee zeggen tegen negatieve dingen is eigenlijk het begin van de bescherming van mensenrechten. Okay, so you came all the way here from Georgia, yes, where of course this terrible incident happened. How did you experience that? Not very nicely. We had an attempt to have a pride march, which got attacked by radical groups who organized themselves basically to physically threaten the organizers, and they destroyed our offices. It was the day when we had to struggle for survival basically throughout the day. We had to change 7 different locations on that day, because they were basically chasing us after, and unfortunately the police didn't do much to prevent or to protect the people who were trying to get out that day. How do we move forward now in Georgia after this? I mean, it got very political because the attacks also happened on media, so now there is the fight back. We are demanding the justice, especially we want the organizers of the hateful acts to be held responsible. And we were asking also for the resignation of the government, and it's not only us, but like the group expanded. So now starting from the homophobic incidents, it grew to the movement which now demands the resignation of Prime Minister and the Minister of Internal Affairs for failing to protect the Pride March. So now you're here, Pride in Amsterdam. How does it feel? Actually, back in Georgia, we are fighting on a daily basis, and to be here in Amsterdam and be part of this celebration is something what really helps to heal, to get some energy and motivation, just to see what we are fighting for the future of Georgia. The Pride was about protest in the beginning, and it's great to see here that there is this sense of solidarity in Netherlands, supporting these zero flag projects in the countries which are struggling, where people are being prosecuted for who they are. This is your flag, and we were not proud of taking it with us the last couple of years, but we are so proud that we can return it to you. Thank you very much for that. And may I also hand you a rainbow flag. Please hang it at the consulate. Vorig jaar nog was uw land een van de vlaggen die hier hing. En vandaag heeft u die terug mogen ontvangen. Hoe is dat voor u? Nou, ik vind het geweldig. Ik wist eigenlijk niet dat dat allemaal zo rap ging gebeuren. Want we hadden natuurlijk al jaren wel al gediscussieerd in Bhutan van dit moet maar verdwijnen. Dit is niks te maken met human rights. En bovendien, we zijn het land van de gross national happiness, van het bruto nationaal geluk. Dus er zijn zoveel mensen die ongelukkig zijn. Dus het is eigenlijk wel tijd dat we die mensen ook gelukkig maken. En daarom ben ik weer erg trots dat het er niet meer bij hangen, zeg maar. Het is natuurlijk wel een schande eigenlijk als je hier hangt. The constitution of my country also does not acknowledge the human rights of transgender people. We basically don't exist. This deeply saddens me because I am so proud of where I come from, but I cannot be there. And I think many asylum seekers share my sentiments. Because laws criminalizing human beings' sexuality and gender expression still exist in countries where there are more freedoms for queer people, we must use our voices to create change as much as we can, because we are not free till all of us are free. A world that hasn't yet accepted our humanity. Thank you for being yourself and showing that diversity and being different is beautiful. I love you. Happy Pride.
You had a beautiful, beautiful, beautiful speech. You brought not only yourself, but everyone to tears. How was it? What did you experience? Experience was really freeing to me because, you know, to be a trans woman who society sees as less, and to stand up and to be seen and to be heard, it's something that's freeing. You can't understand. It's freeing, and I'm happy to be here. Yeah, I hope one day that my country will recognize all queer citizens and we could have a place at home right where we came from, you know, and we could exist there. Zijn er ook landen binnen Europa, bijvoorbeeld Hongarije, Polen, waarbij het misschien wel wat minder goed gaat dan voorheen? Hoe zie je die trend en hoe kunnen we dat stoppen? Ja, dat is een trend die eigenlijk in een aantal landen ziet. Wat je ziet gebeuren is dat er een soort van beweging is die internationaal georiënteerd is. En die zich richt op zeg maar traditionele familiewaarden. Hun strijdpunten zijn daarbij homoseksualiteit, abortus en ook euthanasie trouwens. En die beweging wordt steeds groter en die wint steeds meer aan invloed. En we moeten uitkijken dat we onszelf niet in slaap zoezen door te zeggen, nou dat is alleen maar aan de oostgrens. Want die internationale organisatie, de World Conference of Families, daar is bijvoorbeeld ook een Forum voor Democratie lid van.